Hey, daar ben ik weer. Ik wil graag mijn woorden even tegen dank zeggen voor de stofzuiger. Die kregen hij. Er was van alles twagen in het leven. Nou, dat is echt een stofzuiger. Daar ben ik hartstikke weer mee, want ik hield op een huid om alles even met kind te marcheren. Want er komt echt een pratte rommel, komt altijd binnen, terug door. Ik dacht, je moet maar eens even skin maken. Maar ik dacht, nou dan denk ik even een etalage maar even rondje. Dan klik even de stofzuiger even broeken. En kan ik je de boel even wat aanpassen. Dan wordt het je weer een beetje nij. Ik heb een praten naai wordt hingen. Wat je bent krijgen. Het is gezellig. Hele praten woord weer. Ik ben de jaren vol eruitje. Maar ik ken het toch vol gezelliger. En meer wordt, kinderen er wel in. Wietse Amsterdam zitten ze wat in mij. En het is hartstikke positief. En dus je moet de etalage weer worden. En ik zie hem even op een hechte horen wat het wordt. Nou, winnen we. Hey, toeloe.